Als we het toch over nattigheid hebben, dan hebben we hier voor zometeen een heel bakje met lekkere vlugeltjes. Oh. Oh. En die gaan zometeen zeker van pas komen, want het top 40 drankspel komt er zometeen weer aan. Ja. Maar eerst is het nog tijd voor een lekker muziekje dat we samen gaan samenstellen, volgens mij. Ja, ja, ja. We gaan het verzoek op maat weer doen. Iedere week dan vraag ik aan jullie een aantal dingetjes. En daar ga ik een soort van recept van maken. En dan zoek ik een plaat die aan jullie verwachtingen misschien wel gaat voldoen. Okay. En de eerste vraag daarover eigenlijk. Wat voor een stemming willen jullie dat de plaat heeft? Ik vind dat we deze uitzending al iets meer dan normaal droevige muziek hebben gehad. Ja. Dus laten we dat vooral niet doen. Een beetje party of zo. Ja, ja. Stemming, feest. Vrolijk feest. Zoiets? Feest. Ik noteer hier feest op het vrij breed de... natuurlijk ook. Ja, nee, maar... maar geen Skyfall of 17 miljoen mensen. Of feest, dus. Even kijken, ja, feest. Dan ga ik denk ik even vragen naar het genre, want dat is dan weer wat compacter. Carnaval. Ja, echt? Jij zegt dat? Ja, dat zeg ik. Carnaval? Oké, nee, het carnaval dan. Carnaval. Dus altijd feest, toch? Ja. Nou ja, dan een taal hoef ik dan denk ik niet te vragen. Swahili's. vocalen, die zitten er eigenlijk ook altijd in. Nee, trouwens, niet waar. Vocalen, ja of nee? Oh. Zeg jij het maar. Jawel. En een vergelijkbare artiest dan nog? Dat mag jij zeggen. Ik ben niet helemaal bekend in de artiesten van carnaval. Dus ja... Ik weet niet zo goed wat ik daarmee moet. Heb jij een idee, Rick? Ja. Ja, binnen carnaval is er voor mij maar één artiest natuurlijk. Lamme Frans? Ja, dus dan moet dat de vergelijkbare artiest zijn. Oké, okay, ja, dat is goed. Ja, die is... Of de artiest natuurlijk. Of de artiest. Lamme Frans, ja. Oh, oké, okay, volgens mij heb ik meer tijd gekregen hiervoor, toch? Of niet? Ja, we gaan eerst plaatjes draaien en dan mag jij je beraden over We gaan er even eentje uitzoeken. Er is genoeg hiervoor, dus ik ga zo meteen een carnavalsplaatje uitzoeken, denk ik. We zijn allemaal heel benieuwd. Nou, helemaal goed. Komt er zo aan. Wat een goede tijd dit, hè? Ach. Good time, Owl City, Carly Rae Jepsen. Zeker. Jezus, wat een naam. Wat heb jij een makkelijkere naam op gevonden inmiddels? Nou ja, zeker. We hebben net het verzoek op maat gedaan. Jullie vroegen om even kijken. Een vrolijke plaat. Even kijken. Carnaval. Ik weet niet eens wat ik heb opgeschreven. Lamme Frans was de artiest waar ik met vocalen. Nederlandstalig. Nederlandstalig, ja, dat krijg je dan sowieso met carnaval. maar ik heb er iets gevonden en dat is eigenlijk ook, het kon niet anders. Lamme Frans maakt vaak gewoon covers van bekende nummers. Dus ik dacht, nou ja, dan moet ik eigenlijk ook een cover pakken. En een beetje een foute, gewoon echt een hele makkelijke après-ski plaat eigenlijk. Het kan niet echt een bombastische orkestplaatje zijn of zo. En toen dacht ik ook, Lamme Frans is eigenlijk Rob Jansen. Dat mag je niet doorvertellen, maar dat is dus zo. Oh. En Rob Jansen is dus heel erg goed bevriend met iemand waarmee wij eigenlijk ook heel erg goed bevriend zijn. Indirect. Face DJ Maarten. Oh. En toen dacht ik, Face DJ Maarten heeft ooit een plaat gemaakt. En dat was dus een cover op de Italo Brothers, Stamp on the Ground. En dat is best wel een lekker carnavalsnummertje. Ja. En Face DJ Maarten maakte dus Stamp op de Grond. Nou. Nou, dus daar kwamen we dan bij uit. Yay. Ik ben heel benieuwd wat jullie ervan vinden. Het is in ieder geval even een biertje achterover slaan en van links naar rechts. Oh. Ook als je aan het lopen bent, in de auto zit, maakt niet uit. Carnaval is overal. Stamp op de grond. Draai maar in het rond. Spring maar in het rond. Naar iedereen met een paar bestanden. En daar staat in, ga niet naar bed. Want de nacht is bedoeld voor het. Stamp op de grond. Jump, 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 jump. Draai maar in het rond. Tudududu. Stamp op de grond. Jump, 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 jump. Draai maar in het rond. Spring maar in het rond. Stamp op de grond. Jump, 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 jump. Draai maar in het rond. Tudududu. Stamp op de grond. Jump, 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 draai maar in het rond. Spring maar in het rond. De, de, de.
gaan feesten. We gaan tekeer als echte beesten. Het feest gaat door tot middernacht. En iedereen die zingt en lacht. Draai maar in het rond. Bij ons is het eigenlijk altijd gewoon een beetje carnaval, toch? Ja. Iedere uitzending komt feest DJ Maarten of een andere carnavalsmeezinger, die komt er wel een keertje aan bod. Him is ook Latijn voor carnaval. Echt waar? Nee. Nou. Yeah, baby. Well, yeah. Liken en abonneren.